Dit is hem dan, de bietskildpad. Met een bietkracht die sterker is als die van een krokodil valt hij net al in het bisten, liek als een noon. In deze grutten zeg maar, binnen het vingerbieters. Maar hier kan ook een keer zo grut worden. En dan wordt het uiteindelijk ledematen kunnen ze echt aanbieden. In het land van herkomst met wij komen, zijn de meesten al bang om in de rivieren te gaan. Puur omdat deze dieren er voorkomen. De naam die zei uiteindelijk al, het is een bietskildpad, dat hij kan goed bieten. Hij is vrij snel, ondanks dat het misschien wel een heel traag beest lijkt, maar het een vrij lange nekken. Dus hij kan raar uitschutten om een biet of een slachtoffer te pakken. De exoort komt van oorsprong uit Noord- en Midden-Amerika, maar doet hield dit vaker op in uw provincie. Honderden. Ja. Ik kreeg regelmatig zichtmelding. Deze dieren laten zich heel weinig zien, die leven eigenlijk alleen maar in het water. Maar heel af en toe kan ze nog wel eens even op een beemstronk zitten. Dus ik kreeg vaak mailtjes van, hey, wat voor schildpad is dit en is dat wel normaal? Ja, en eerst wie een te geelwang, en dat is een groot probleem. Maar dan zie ik steeds vaker bijtschildpadden voorbij komen. Dus dat wordt wel een heel groot probleem. Het probleem van deze beesten dat als het beestje van oorsprong net jet in de natuur of niet wordt, dan zal hij exkeerd worden op zowel flora als fauna in de natuur. Hij moet ik fretten hebben en past het wel in ons ecosysteem. Hoe groter dat de stad is, hoe meer exoten dat er omheen leven. Dat is inderdaad. We zitten vlak belouden, dat is wel heel begrijpelijk in je repertoire. Als hij uiteindelijk maar de grote steden, die weten net wat de meesten al wel net in de flats hebben en dan begint er een probleem te komen en dan is het maar dumpen. Gewoon net nadenken wel. Geen respect voor de natuur.